Bij thuis gingen ze vroeger Duitse herders. En nou ja, het idee wie dan toch wel weer om werden, toen wij op onszelf en trouwd waren, en weet ik wat, ja, dan ik maar een herder. En ja, die Duitse herders die voldien naar de behoort. Maar dus ik heb toen bellen met de kinologenclub. En toen wie er een Frammers die zei van ja, ik zei, hier nog wel een nusje, maar dat wie dan Belgisch zei. Ik zei, nou, dat weet ik niet. Maar ik zei Burk toen al van nou, ik weet niet hoe het hier is, maar dat ik de jongens kom, dan weet ik het wel. Dan, hoe dan ik, hoe het beetje de goed die hier mij natuurlijk, want zo werkt het dan natuurlijk. Hè. Dus daar ben ik er eigenlijk heel toevallig aankomen. Ik ben, wij zijn er heel wijs mee. Ik ben vrij intelligente beesten. En ja, ik ben herdershond, dus ik bedoel ik altijd bij in de buurt. Kom jongens. Kom. Is dat belangrijk dat ze bij jou in de buurt blijven? Nou ja, vind ik wel. Vooral met zo'n dikje natuurlijk. Dan dat is wel handig dat ze gewoon in ieder geval een beetje aan de kant zijn. Nou ben deze, die rennen hier al zo lang, dus die weten wel wat een auto is, dus die gaan wel aan de kant. Maar dan nog, ze kennen van die kant op, maar ze kennen van die kant ik ergens van schrikken. Dus ik zou wel wijzen dat ze weg wordt binnen. Dus een beetje in de buurt blijven vind ik altijd wel fijn. Ja. Dan binnen de meesten die zeggen ja, je moet zo'n line houden. Ja, maar het is boetengebied, hè? Dus je maakt ze los. Dus dat is natuurlijk wel heel fijn. Het is wat dat dan ik net afvallen dat jou hier omstapt. Nee. Ik vind het ongelooflijk belangrijk dat beesten losrennen kennen. Nou, het beesten, weet wat is, dan komt een baasje in en die heeft zijn riem en dan bij die honden die zitten allebei de aanleiding. Nou, dat roept een hele grote agressiviteit roept dat op. Waar ben je jou? Nou, zo, daar ben ik. Aan de andere kant van het wetter. Ja, ik zou zeggen, dit zit al een stuk water tussen. Ja, maar daar hebben we wat voor. Ik heb een rubberboordje. Zo, een van de honden die zit alleen. En daar ging ik altijd mee hoe. En hoe heb je dat zo betaald? Nou ja, dat is eigenlijk wel een beetje noodzaak. Want er worden meestal altijd die honden in het dorp losrennen. Of loslaten. Ja, en dat is net zo wies, maar de bekeuren ze. En ja, meest volk vindt het vaak net zo leuk. Want ja, die kennen die honden net. Denken van, misschien doet hij wel wat. Dus ja, dan is het natuurlijk veel aantrekkelijker dan maar even niet boordje even en dan hier in een ruimte wat uit. Dus gewoon waar iemand die zegt, ik ga even maar de hoender op uit. Die begint veel te kuieren, maar bij jou zit er nog even een extra harde tussen. Ja. Maar, nou ja, Joert weet natuurlijk wel een beetje dreven, dat lijnen we wel op het zien. Maar, een keer extra slaan, dan giet het ik wel. En dan moest ik fit bij, dus ik ben klaar, hoor.